Welkom in Dokkum. Fijn dat u hier bent. Fantastisch om hier te zijn. Dank u wel. Fijn dat u er bent. Welkom, majesteit. Koningin Maxima kwam op bezoek bij bouwgroep Dijkstra Draaisma in Dokkum. Hierbij bewonderen ze de nieuwe smoekwenning. Een type hoes dat het nota alleen nog maar bouwd wordt in Denemarken en CO2-negatief is. De wenning maakt indruk op Hare Majesteit. Het is een huis die echt uiteindelijk niet alleen maar, u weet dat de bouw echt heel veel CO2-emissies produceert. En dit is een heel goed huis die juist CO2-negatief is. Dus die vangt echt de CO2 op. Dus het is een hele mooie oplossing voor de grote uitdaging die we hebben. We moeten gewoon heel veel huizen bouwen voor heel veel mensen. En ik denk dat daar moet geïnnoveerd worden. En dat is een hele mooie innovatie. Dijkstra Draaisma hoopt het binnen een jaar deze wenning realiseren te kunnen. Alleen zitten er nog wel een aantal hekken en egen aan. De regeljouwing liet de bouw van zijn wenning nog net daar. De isolatiewaarde die we hierin hebben, die is iets lager dan dat we eigenlijk ook moeten volgens de regelgeving. Nou, dat compenseren wij doordat we de kierdichtheid gewoon heel erg onder controle hebben, zodat het energieverbruik van de totale woning in balans is. Nou, dus dat is één voorbeeld. Zo hebben we ook de installatie die hierin zit. Die mag nog niet volgens het bouwbesluit. Nou, een aantal van die zaken waarvan wij denken die zijn essentieel om gewoon op een hele eenvoudige manier echt CO2-negatief te kunnen gaan bouwen. Die zaken zijn we nodig om aangepast te hebben om echt aan de slag te gaan. Het wie net voor het eerst dat de koninginne een bezitter bracht onder de bouwgroep in Dokkum. In 2019 kwamen ze ook al gesdel, maar wennen, dat docht het nog net. Bloedspannend. Het is een draaiboek. Het is vrij strak. Al hier mag het organiseren vanzelf. En maar alles wel van de vorm delen. Ze willen weten wat zo'n taf binnen. Ze willen er niks aan tafel. En wie de vorige keer zei, nou eigenlijk wegzag. Dus en toen weer het bedrijfsbezoek en nu weer het eigenlijk gewoon een bezoek aan uw evenement. Zodat het meer een professioneel karakter hier in de zin van dat het officieel weer is, dat de commissaris en de burgemeester het nog gewinnen. Dus het maakt het toch kijk wel wat spannender steeds, maar beveiliging erbij, nou je had het zelf zien kent. Het is best wel een bijzondere dag.